de Amerikaanse F-18 vliegtuigen dicht bij Venezuela zijn geweest. Dat was gisteren. Dat is ook allemaal geregistreerd via websites, in dit geval via Flight Radar. En op die manier kan worden gezien dat 2 Amerikaanse gevechtsvliegtuigen van het type F-18 Hornet dinsdag 40 minuten lang boven de golf van Venezuela hebben gevlogen. En daarmee bevonden de vliegtuigen zich op ongeveer 150 kilometer ten noordoosten van Maracaibo, de tweede stad van Venezuela. De route werd door Venezolanen via internet door duizenden Venezolanen gevolgd. En de vlucht markeert een nieuwe escalatie in de spanningen tussen Venezuela en de Verenigde Staten, die alsmaar meer een militair karakter krijgen. Niet eerder vlogen Amerikaanse gevechtsvliegtuigen zo dicht langs het Venezolaanse vasteland. Volgens Venezolaanse regels betroffen de vluchten zelfs een schending van het luchtruim.